Benny Hek en de Houdoes, jullie zijn hier namens Zeeland vandaag. Ja, dat klopt. Ja. En hoe is dat om uitgekozen te worden, speciaal uit al die artiesten? Ja, dat is eigenlijk best wel bijzonder, ja. Dat was wel leuk dat ze dat vroegen aan ons, ja. En wat gaan jullie hier vanavond ten gehore brengen? Een Zeeuwse versie van A Boy Named Sue. Dat is eigenlijk ons allereerste nummer dat gedraaid werd bij Omroep Zeeland. In 2005 zijn ze daarmee begonnen. En A Boy Named Sue, wij spelen het origineel van Jantje Contant uit de Korte Kerkstraat. Maar dat is een heel erg lang verhaal. En dan heet het Een hast die had truzeert. En dan spelen we ook nog als tweede nummer Zeeuwse Tango. Die is van ons album Paars met groen gestippelde album. Jullie hebben een tijdje geleden ook een keer een single uitgebracht. Toen was er nog een vrouw bij jullie, of niet? Ja, dat klopt. Ja, er was een vrouw bij ons. Dat was een gelegenheidsverhaal. En dat was Petra de Boever, oftewel het meisje van de slijterij. Saillant detail. Die heeft gisteren het boek gepresenteerd. En dat was heel leuk om daar ook bij te zijn. Maar dan hebben we inderdaad in 2007 hebben we daar de Boomlala mee opgenomen. Met een clip ook. Dus dat was, misschien dat de mensen ons daar wel van kennen. Zo'n dialectfestival, is dat voor jullie nog wat speciaals? Dat is wel, ik vind het wel speciaal. Sowieso is het speciaal om met allemaal verschillende artiesten op zo'n podium te staan. Dat is natuurlijk wel heel leuk. Er zitten wat gerenommeerde namen bij, dus dat vinden we toch wel leuk. Je bent zelf misschien ook al boven geweest. En ook het feit, de TV Oranje is erbij. Dus dat is al fantastisch. Het wordt op regionale tv uitgezonden. Er is een regisseur bij. Professioneel geluid, weet ik wat allemaal. Nou, als wij op de dorpstent in Hulst staan, dan is dat meestal niet. Dus dat is toch wel heel bijzonder, ja.